woonde in een villa-wijk, haar ouders waren stinkend rijk. Toch was daar niets meer dan een mond, ze gaf zich aan. Een vagebond die sprak van liefde het oud verhaal. En zij geloofde het allemaal. Zo ging ze weg, ze nam niks meer, alleen haar jeugd en het idee dat hij haar man was, zij zijn vrouw. En het altijd zo blijven zou. Arm kind, 16 lente zo pril, ach wat lig je hier.